Welkom bij Moelen met Pelt. Ook hij in Parkstad Brunsum. We zijn voor op zoek naar parkstatters die het te melden hadden. En kijk waar ik hij tegenkom. Gerard Alofs. Gerard, chic hem dicht te zien. Hey. Dag Frits, van hetzelfde. Ik hou dich al immer eens het willen vragen. Zullen we eens even erbij zetten? Dat lijkt me een hartstikke leuk idee. Wat drinkt ze? Wat drinkst je? Ja, het water. Dan doe ik dat hetzelfde. Oké. Ja, wat voor een Met beetje... of ohne Sprit? Ik wil met het sprit erin. Ja, voor de rupsje. Ja. Ik voor de lepsje. Moelen met Pelt. Moelen met Pelt. Gerard Alofs. Ja, dit is heel veel, van alles. Maar voor beginnen bij het begin. Waar stond het weekje van Gerard? In Helder, Nee. op 12 maart 1971, in de Vroedvrouwenschool. In die tijd was dat nog zo. Hè. Ja, Dus ja. ik heb 10 dagen in Helder gewoond. En de rest van mijn leven ook in Brunsum. Ja, want de is meteen weer terug naar Brunsum gekomen en daar woont ze nog. En de is hij ook opgegroeid, dus de is ook hij naar school gegaan. Ja, precies. We hebben nummer op de Idealenstraat gewoond. Daar woont mijn pap nog overigens. Okay. En van daar wordt eigenlijk ook in het centrum altijd naar de school gegaan, op de Kloosterlaan en. Ja, veel metgemaakt zo in het centrum. We woonden net zo'n straat neven de Kerkstraat. Dus alles wat zo in de Kerkstraat gebeurde, dat kregen we als kinderen Ja, ook met. ook wel een chic gedeelte van Brunsum wel, hè. Julianenstraat is Och, wel, ja, het is een oude straat. Het is Ja, een van de oudste ja. straten van Brunsum. En van daaruit middelbare school. Ook hier naar het Rombertscollege. Pap werkte hier op het Rombertscollege. Dus dan hoefde ik maar door het park met de voet of met de fiets. En dan ging ik erin uit de school. Ja. En daar heel veel vrienden en vriendinnen gemaakt. Ja. Ja. Maar ook denk ik, vroeger in de jaren dat toen kling was, spelen op straat, voetbal of wat dan ook. Dat waren, Ja, zeker. Veel dingen, veel stoeprandje en dat soort dingen. Maar ja, we houden eigenlijk een pap, en dat heet er nog. Die had ook een hele grote gaard. Van bij ons vanuit de Julianenstraat loopt eigenlijk de tuin tot aan de Prins Hendriklaar. Ja. En het is Parken ongelooflijk. zijn dat. is min of meer park. En pap ongehield dat nog altijd. Pap werd 84. En dat is werkelijk bewonderenswaardig. Maar daar hebben we natuurlijk een geweldige jeugd gehad. Hè. We speelden alle dagen buiten. Hutten boeien, vuurken maken, sop koken, frikandellen bakken, door de buim slingeren. Ja, dat soort gekke dingen. Ja, Dat was bij ons ja. ganz normaal. En toen dachten ze op dat Romboutscollege, wat moeten we met de Alofs? Wat zou die man nu kunnen gewoon... Ja, inderdaad. doen. Ja, dat dacht ik in het begin zelf eigenlijk ook wel. Mijn zuster, dat wist al heel vlot dat het naar de Pabo wil gaan. En eigenlijk wist ik dat eigenlijk ook wel. Van een HAVO 3 af, dat ik de schoolmeester werd, dat liep me wel een schoon baan. En dat ben ik dus ook gaan doen, eigenlijk nadat ik hier op de HAVO heb gezeten. Ben ik weer terug naar Helder gegaan. Naar de kweekschool, dat wordt toen in Roos niet meer zo. En wie is het dan? Niet voor zo'n gelegenheid, maar... Bekkerveld wordt het nog? Daarna verhuisd naar het Bekkerveld, want we zijn begonnen in Meesenbroek, kent dat? Oké. Dat was een hele chique oud gebouw. En daar 4 jaar de Pabo gedaan en toen schoolmeester geworden. Hè. Daar had ze dus ook echt voor de klas gestaan. Ja, zeker 17 jaar lang. Ja. Oké. Ja. Want ik denk dat in de tijd dat toen dus als afstudeerde, als schoolmeester zal ik dan maar zeggen, dat toen die banen, dat er een groot probleem was om er ook een baan te krijgen. Dat wordt inderdaad heel lastig, ja. En twee, de best nog het gans anders gaan doen. Hoewel, ligt een beetje in het verlengde. Het ligt wel in het verlengde, ja. Maar eerst maar eens even over dat voor de klas stoor. Ja, wat ze zegt, dat wordt toen wel heel lastig. Veel van mijn vrienden en vriendinnen, die kregen ook slecht een baan. En dat was natuurlijk wel als man een beetje een voordeel natuurlijk. Ja. Want ja, dat is nog altijd wel een probleem met onderwijs. Daar werken toch te weinig mannen eigenlijk. Hè. Dus ik ben toen vrij snel in de gang en gewoon in Put op een school. In Put. En toen eigenlijk in Spouwbeek. En daar heb ik 17 jaar met heel veel plezier gewerkt. Een fantastische dorpsschool, zal ik maar zeggen. Met hele leuke collega's. En, ja, echt. Maar toen dacht ze toch van nou, het werd tijd om een schedangers te gaan doen. Nou, ik was eigenlijk alweer afgestudeerd van de Pabo. Ik woonde toen nog bij papa en mam thuis. En toen dacht ik, ja weet je, zo in de avond wat ga ik doen? En dat is echt zo wie ik het nu zeg. En toen ben ik nog gaan studeren aan de katholieke leergangen in Sittard. En daar heb ik nog onderwijskunde en orthopedagogiek gedaan. En met dat diploma koos ik ongeveer wel weer. Dus toen ben ik ongeveer directeur geworden van een school in Sittard. En toen ook directeur van een school in Echt.
En toen dacht ik eigenlijk, nou eigenlijk het allerchiekste vind ik eigenlijk toch wel met Lu te werken. En dan kent ze die verschillende passies die ik eigenlijk heb. Dat stukje onderwijs, maar ook dat stukje leiderschap, maar ook dat stukje muziek. Want daar hebben we het dan nog niet over gehad. Dat kent ze dan bijeenbrengen. En toen ben ik mijn eigen bedrijf inderdaad begonnen. Oké. Ja. En daar ben je dus dagvoorzitter, coach, adviseur. Het is volgens mij heel erg breed. Ben je nu zo'n deskundige die werd ingevlogen en dan een dik rapport aflevert wat in de la... Nee, ik maak geen rapporten. Ik maak geen rapporten. Ik ga altijd met Lu erg aan de gang. Ik zeg altijd, zonder beleving geen groei. Ja, en daarom werk ik ook veel met muziek. Ik heb passie voor muziek. Ik ben uiteindelijk nog eens ooit voor dirigent gaan leren. Ik heb ook een tijd lang gedirigeerd. En met de muziek eigenlijk probeer ik de Lu in hun kracht te zetten. En ik wil eigenlijk iedereen een beetje de dirigent maken van hun eigen leven. Want dan moet ze ook iedereen de stek oppakken en zeggen, eens kijken wat voor kansen liggen er. En welke muziek wil ik maken? En welke muzikanten heb ik er eigenlijk weer nodig? Oftewel, welke Lu uit mijn omgeving kennen mij toch wie helpen. Want stel nu dat ik ben bedrijf X en ik denk, het loopt even geen meter en ik gewoon de Adolfs inhuren om een heleboel in de gang te krijgen. Ja. Wie moet ik me dan zo'n sessie voorstellen met muziek? Ja, dat kan van alles natuurlijk zijn, maar in eerste instantie probeer ik Lu eerst altijd aan elkaar te verbinden eigenlijk. Hè. Dat een beetje de spanning ervan afvalt. Want meestal komt het uitvoeren dat er uit gedoe is. Onder Lu zijn het immer eens met elkaar, die moeten zich niet zo. En dat moest een beetje weer los te wijken. En daar is de muziek natuurlijk een prachtig middel voor. Daar heb ik allerlei leuke oefeningen voor, dat ik Lu naar dingen laat luisteren. En dat ik ze door van laat vingen. En dan komen ze er achter dat die heeft die muziekstijl en die heeft die muziekstijl. En die hield van die en die van dat. En eigenlijk is dat al het begin van mijn training. Want dan komt ze eigenlijk erachter dat iedereen verschillend is. En dat verschillend, daarom is het zo lastig in een bedrijf. Maar als ze dat een beetje meer van elkaar gaat accepteren, dan kent ze ook daadwerkelijk vooruit. Dus daar is muziek weer een prachtige metafoor in dan. Hè? Ja, nou voor het toch over muziek hand. Ja. Had ik ook gevraagd van welk muziekstuk, welke song brengt bij dich sterke herinneringen tevoorschijn. Daar is opgegraven Perhaps Love van dus John Denver en Placido Domingo. Domingo. Waarom? Ja, ik vond het wel een moeilijke vraag die ze me stelde. Want ik heb natuurlijk een grote voorliefde voor muziek. En dat is heel breed. Dat kent gewoon van barokmuziek tot aan popmuziek en rockmuziek en alles wat ertussen zit. Maar Perhaps Love, daar heb ik eigenlijk mijn vrouw met veroverd. En ik denk, dat is toch misschien wel een mooi moment. En dat is gebeurd hier in de Schoal, op het Trommeltscollege. Pap werkte daar, dat heb ik al verteld. En we waren met de harmonie op stap geweest. En ik moest nog het instrumenten gaan terugbrengen, want die koos er van de Schoal wel eens lenen. En ik was al een tijd met mijn vrouw aan het charrelen, zoals ze dat zei. Maar de vonk was nog niet overgeslagen. En in het muzieklokaal sting een grote zwarte vleugel. En ik denk, het is nu of nooit. En dan ben ik me toch aan gaan zitten. En heb toen Perhaps Love gespeeld. Zo goed is dat koos. En toen sloeg de vonk ook over. Oké. Ja, vandaar. Chic verhoor. Ja, dat is echt zo gebeurd. Perhaps Love. We gaan eens even luisteren. Perhaps love is like the ocean, full of conflict, full of pain. Like a fire when it's cold outside, thunder when it rains. If I should live forever and all my dreams come true, my memories of love will be all you. Gerard, dat heeft nog veel meer met muziek te maken, want je is ook een belangrijke persoonlijkheid in de tweejaarlijkse parade. Ja, belangrijk wil ik het. Ja, iedere vrijwilliger is belangrijk. Hè? Dus, en ik doe daar inderdaad al met veel jaren doe ik daar mee, omdat ik dat gewoon een geweldig evenement vind. En dat vinden gelukkig heel veel Brunsumers een geweldig evenement. Want dat is aankondigen en wat is zijn rol? Ik mocht er inderdaad presenteren, vaak de avondvuurstelling, maar ook de opening en de sluiting samen met de voorzitter en de burgemeester en de wethouder en andere mensen. En daarnevenbij ben ik ook werkgroepvoorzitter van dezelfde opening- en sluitingsceremonie. En ik ben ook nog werkgroepvoorzitter van de werkgroep vrijwilligers. Ja.
En ja, nou ja, mij dunkt, met dat dus nu sinds nog niet zo lang, een keer in de 2 jaar is, dan was ze daar dus eigenlijk rondom die uur werk aan. Ja, dat is best wel veel werk, daar niet van. Maar ja, ook, het went zich wel. Het brengt toch telkens het geld. Ja. En waar we het natuurlijk vooral over moeten gaan, dat is een initiatief ook van dich en van die gezin eigenlijk. Hè? Ja. Van het kleinste theater van Brunsum. Wat moet er voor stof bij voorstellen? 4 cent ging Brunsumers, 4 weten van niks. Nee, ik zal misschien even vertellen hoe het ligt. Tegenover het politiebureau in Rumpen. Dat weet denk ik wel iedereen, als ze zeg maar vroeger van Brunsum naar Landgraaf voor, dan komt ze langs het politiebureau. Daar ligt een oude school, de Vincentius school, heel goed die geleving. En die heeft nog eens Theresia school geleving. Rumpen erop is het laatste geweest. En die school die sting leeg en daar is de gemeente eigenlijk de kans gaan bieden aan ZZP'ers, maar ook aan verenigingen om daar een plekje te krijgen. Mijn vrouw en mijn dochter Mirta en ik hebben een grote voorliefde voor theater. Wij en Mirta hebben een verteltheater. Dat is vooral op kinderen gericht. En we zochten eigen plaats, waarvoor ik van ook mijn creatieve bedrijf, ook, maar zie je ook van hun creatieve dingen. Ja, eigenlijk een heel simpelweg onze kraamkosten gaan stellen. Want je kunt zich voorstellen, ik heb heel veel instrumentarium, heel veel materialen, maar zie ook, ze hebben requisieten. De zullen bij ons, dat wil ze niet weten. Dus dat wordt het eerste doel. Maar wie voor ons zo'n lokaal kosten krijgen, die zijn best wel groot. Toen dachten van ja, hier moeten we eigenlijk ook het van maken, waarvoor lu kunnen ontvangen. En dan komt van het eind het aan. Waarom zouden we hier niet kleine voorstellingen gaan geven? En wie als dat gewoon beveelt, kregen we de kans om nog een lokaal te kunnen gaan huren. En dat lokaal hebben we gans ingericht als een mini-theatertje. Er kunnen 50 man in zitten, dan zit het wel echt helemaal nokkie vol. Er is een kleine bühne, er hangen lampen, alles erom en eraan. Rode plush, goudbrokaat, echt een beetje zo romantisch ingericht. En dat doen we met veel plezier voorstellingen geven. Toevallig vanavond, maar dat is niet passend bij de uitzending. Want dat is ook, de has pakweg, hoeveel per jaar, of hoeveel voorstellingen deze? Ik denk een 10 voorstellingen per jaar. En dat zijn dingen die indiceren voor zelf, voorstellingen voor volwassenen. Ja, dan zijn er dingen nog wel meer, er komen nog kindervoorstellingen bij. Voorstelling voor volwassenen, dat is ook voor jong talent. Mensen die een scherp podium willen pakken. En dan maken we er een mooie mix van, anderhalf uur programma. En daarnevenbij geef ik er zelf ook lezingen, dat doe ik dat vanuit mijn bedrijf uit. Maar Peggy en Mirte geven ook kindervoorstellingen. En dus alles bij je. En er zijn ook wel een slu die zeggen, nou mogen we een ganse avond echt theater lenen. Of de heemkunde maakt ook gebruik van ons theater. En zo komen er steeds meer initiatieven die zeggen, oh ja, maar zo'n kleine intieme ruimte. Ja, dat is wel hartstikke leuk. En onder welke naam kennen we die vingen? Ja, dat heet Loge 3 Theater. Loge 3 Theater. Maar we hebben nog geen website, maar dan zou ze het wel kunnen vinden op de website van mijn vrouw of van mijn dochter. Die heet Goud Verteltheater. En als je nog training gaat geven, dan kun je ze er ook nog wel in. Ja. Maar we zijn wel voornemens ook om een losse website te gaan bouwen, dat we nu eens nog beter kunnen vinden. En op Facebook vindt ze natuurlijk alles. We kennen het voor de rest nog over gaan. Over dat ze al 100 jaar Einzelganger is in Brunsumse optocht. Of over een sport die ze deed. Of over een andere hobby of passie. Nou, misschien is de optocht nog wel een hele leuke, inderdaad. Dat doen we inderdaad met veel plezier. En wat ook wel leuk is om te vertellen, dat voor de laatste 2 jaar hebben ze me gevraagd vanuit het struitje, waar ik gewoon op de Klinkbende in Brunsum, van dat kan voor niks iets met het struitje doen. Met pijn in het hart heb ik mijn Einzelgangerschap even 2 jaar aan de kant gezet. En het leuke is dat voor het laatste keer hebben we ook de eerste prijs gemaakt met het struitje. Hele basale dingen. Ik heb rondom de parenloop gedaan. Dat besteedt nu 40 jaar. Zeg ik het goed? 40 of 34 jaar. En zo aanstekelijk maken voor de lach en de humor. Ja, daar hou ik wel van. Ja. Ik denk dat humor wel een grote draad is door mijn leven. Dat doe ik in mijn bedrijf gebruiken om over het net te houden, om die te masseren, te ontdooien. En dat masker kunnen afzetten. Ja, het is eigenlijk het masker opzetten om uiteindelijk te zien, het afzetten om te kunnen zien wie erachter zit. Dat is eigenlijk wat ik geef. Ja. En zo ga ik ook Ger met Lu om en dus dat. Gerard, laten we afsluiten, zoals gebruikelijk met de Limburgse Elske. En misschien had ze nog wel een boodschap voor de Lu heen. Voor de Lu heen een schoon boodschap. Ja, ik zou zeggen, in de dag niet gelachen is in de dag niet geleefd. is mensen gezondheid. En Geert, tot ziens in het mooie Brunsum. Proost. Ik ben sprakeloos.
angerwerk bij Moelen met Pelt. Alle kleine markten hier in de omstreken, Hoensbroek, Schaarsberg, Ubergoverwams, daar staan nog wel een paar marktoplieden. In Hoensbroek hebben we geen groenteboer meer. Hier op zaterdag in Heerlen hebben we geen groenteboer meer. Dat is gewoon triest. En dat is toch heel jammer, want de markt is ook een sociale factor. Hè? Veel mensen gaan naar de markt voor het gezellige praatje, niet alleen voor te kopen.